Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, van harte goedendag. Vandaag met meneer Maku in de studio. En meneer Maku, hoe gaat het met u? Nou, goedemiddag. Meneer Krishna, goedemiddag. Pardon. Ik groet ook alle kijkers en luisteraars van Kulturu TV, nationaal en internationaal. Maku groet. En ook op deze middag ben ik weer ready om, zoals gewoonlijk, tot het volk te praten, het volk bepaalde dingen voor te houden, bepaalde dingen uit te leggen. Gewoon eerlijk, objectief, zoals men het altijd van me gewend is. Ja, ook hier is het mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. En we merken dat alles en iedereen nu het volk probeert te bewegen om weer op ze te stemmen. Maar waarom moet men weer op jullie stemmen? Om weer een brug op te leveren die in alle haast goed voor een bepaalde datum af moet zijn. Nadat men gewoon, want ik ben geen civiel-technische ingenieur. Ik ben niet geschoold in werktuigbouwkunde en al dat soort dingen. Maar Mibarara, het is even simpel nadenken. Wanneer je een oeververbinding gaat vastzetten aan een brug, toch? Dan heb je altijd een gap die je moet invullen. Je moet kijken, vaak zet men zo een plaat, hè? Toch? Zodat je die twee plekken, er moet een spatie zijn, want wanneer bij verhitting gaat alles uitzetten. Snap je? Maar die geweldige ingenieurs, die in alle haast allerlei toestanden zijn komen uitleggen. En dan moet je kijken toch, hoe deze regering werkt. De VAP heeft een aantal trollen van ze gezet, want u heeft die persbriefing ook zeker ook gevolgd. En dan moet u kijken, een of andere mevrouw die plotseling denkt dat zij alleen geweldig weet te praten. Ja, wilde de pers de les komen voorlezen. Ik bedoel, wat gebeurt er met sommige mensen hier? Ik gelukkig dat ik geen journalist ben. Wat gelooft u, moet zo escaleren daar. Mensen moeten weten dat ze een beetje hun mond moeten houden. Ja toch? Want men verdedigt het beleid van de VAP zo geweldig dat alles wat men eigenlijk doet, goed gepraat moet worden. Nee, waarom? Als het niet goed is, my brother, dan moeten we zeggen dat het niet goed is. Ja toch? Als het goed is, dan moeten we ook kunnen zeggen van, het is goed. U weet, ik zeg u altijd, als iets goeds gedaan wordt, heb ik er geen moeite mee. Want dan komt het. Want alles dat goed is, komt toch in het voordeel uit van land en volk. Dus dat is wat mij wel hindert van die bewuste mevrouw. Ik heb geen zin om, want eigenlijk wil ik gewoon haar naam noemen hoor. Maar dan ga je straks weer horen, je bent die van die persoon en die persoon. Maar die mensen moeten ook rekening ermee houden dat ze niet moeten doen alsof ze elke keer moeten komen opnemen voor de president, voor de VAP, weet je, voor de VAP-gezinden. Meneer, als iets fout is, dan moeten jullie ook de ballen hebben om te zeggen, nee, dit is werkelijk verkeerd. En sorry, maar kom niet doen alsof Burg heeft een paar scheurtjes, dat wat. Zijn we gestoord of kunnen we niet helpen? Zelfs Nederland, die super ervaring heeft. Toch, ze zijn super ervaren. Ze zijn eigenlijk de bruggenbouwers bij uitstek. Hebben al
alarmerende geluiden laten horen van nee hoor, scheuren in die brug. En die brug is niet eens opgeleverd. Er gaat nog niet eens verkeer over de brug. Daar heb je al scheuringen. Wanneer het is niet een brug over een kleine sloot voor je huis hoor. En dan heb je die idiote koeien, die idiote politieke koeien en politieke ezels en ezelinnen. Zoals die mevrouw die daar dacht de pers de les voor te lezen. Die via de VAPI, mediacommissie en al die walgelijke mensen die voor ze op het net zitten om allerlei troep te schrijven. Dan gaat men de Bouterse highway aanhalen. Weet je wat ik jullie wil vragen mensen? Jullie van de VAPI en de ABOP die zoveel uit te leggen hebben over de vele infrastructurele werken van de NDP. Rijd dan niet meer over die wegen. Rijd dan niet meer over die bruggen. Ga niet meer liggen in die ziekenhuizen die door de NDP zijn gebouwd. Toch? Bezoek die scholen niet meer die door de NDP zijn gebouwd. Weet je, we zijn zo politiek onvolwassen. Dat is ons probleem. En daarom moet u kijken hoe niks goed gaat. Kijkt u hoe lang de onderwijsgever de overuren niet uitbetaald hebben gekregen. Maar die walgelijke minister van Onderwijs, mijn god, ik heb voor het eerst zo'n walgelijke, achterlijk domme regering gezien. Is net als dat wij van OE, je moet kijken, zodra men dus niks gaat goed, onder die mensen hun leiding, maar het volk, de verschillende critici, mensen die weten waarover ze praten. Toch? Ik laat de politieke verschillen tussen meneer Darmonger en ik even terzijde. Maar het is een deskundige ingenieur hoor. Het is iemand die kennis van zaken heeft. En wanneer die meneer praat, dan wil die meneer dat ding dat zichzelf minister noemt daar op OE, wil die meneer terugfluiten en allerlei dingen met allerlei domme politieke nonsens komen. Is net als die domme minister van Onderwijs. Ja, want hij is gewoon professor in de niet-zweetkunde. Het is echt gewoon een oen. Want waarom moet het zo lang duren? Het is al bijna, het is langer dan 6 maanden. Het wordt straks bijna een jaar dat die mensen hun overuren absoluut niet uitbetaald hebben gekregen. Toch? Eerst was het mevrouw Levens, die het onderwijs gewoon letterlijk het dal in heeft gegooid. En je moet kijken, vandaag aan de dag is ze nergens te bevinden. Volgens mij is ze al lang niet meer in Suriname, want ze heeft een of andere geweldige politieke post gekregen bij de VN, waar ze al was. Ja, als de tekenen niet liggen, dan heeft ze nu een nog hogere functie daar gekregen. Ziet u? Waarom moest je die mevrouw dan weghalen? Want heeft ze het onderwijs enigszins verbeterd? Ze was misschien een iets betere minister van Buitenlandse Zaken, maar als minister van Onderwijs heeft ze absoluut niet gedeugd hoor. We moeten stoppen om mensen letterlijk te accommoderen in functie. En daarom kom ik bij dat van friends and family. We moeten stoppen om mensen te accommoderen omdat het een partijgenoot is. Of omdat het een coalitiegenoot is. Meneer, ook binnen de oppositie heb je kennis en kunde hoor. En als je ziet dat je binnen jouw gelederen die kennis en kunde en ervaring niet hebt, dan moet het geen probleem zijn om die persoon van de oppositie, van een oppositionele partij, te benaderen en natuurlijk de persoon uit te leggen van kijk, dit is mijn beleid, kan je erin terugvinden, dan hebben we jou nodig. Toch? Maar het moet ook niet zijn dat ik benaderd word en ik zie van met dit beleid ga ik geen goede bijdrage kunnen leveren. Want we zijn niet eerlijk in dit land en dat is het probleem. En dat gaat dwars door alle partijen. Daarom zeg ik, alle politieke partijen moeten zichzelf nu die spiegel voorhouden. Ze moeten durven om die spiegel van zelfreflectie voor zich te houden. En kijken van, heb ik het de afgelopen 76 jaar, via Peter, heb ik het goed gedaan. De afgelopen 30 jaar, de ABOP, heb ik het goed gedaan. De afgelopen 37 jaar, de NDP, heb ik het goed gedaan. Maar ook de afgelopen 78 jaar, de NPS, heb ik het goed gedaan. Ja? Een paar jaar ik ben even vergeten hoe oud hij zijn, maar snapt u, al die verschillende politieke partijen, die meerdere keren in de regering hebben gezeten, wil ik vragen om zichzelf die politieke spiegel van zelfreflectie voor te houden. Wat heb ik gedaan in 76 jaar?
Wat heb ik dan gedaan in 78 jaar? Wat heb ik gedaan in 37 jaar? En wat heb ik gedaan in 30 jaar? Gelooft u me? Kreentaki na Krilibi. En u weet, wanneer ik hier zit, dan zit ik niet hier als NDP'er. Toch? Want ik blijf alles en iedereen altijd uitdagen. En zo ben ik Maku. Toch? Ik hoop dat u ook andere markante mensen van andere politieke partijen ook hier op uw stoel kan krijgen. En dat ze de dingen ook durven te zeggen. Net als hoe ik het gewoon durf te zeggen. Ik ben niet content met alles wat de NDP heeft gedaan in de afgelopen 37 jaar. Het had beter gekund. Maar weet u waarover we niet willen praten? Weet u waarover men niet durft te praten? Men heeft de politieke ballen om dat niet te zeggen. Van hé, los van de zaken die misschien beter hadden gekund, heeft de NDP wel hele grote stappen voorwaarts gezet in de ontwikkeling van Suriname. Dat zegt men niet. Weet u waarom niet? Omdat men denkt dat wanneer men dat niet doet, dat men de NDP gaat breken. Je breekt jezelf. Want de waarheid ligt daar toch? Ja? Gelooft u me, als ze de Weidenbosbrug konden afbreken, hadden ze het afgebroken. Zo bekrompen denkt men. Om weer een veer te zetten, om mensen weer uren en dagenlang in een rij te laten staan. Want gelooft u me, het heeft nooit gewerkt. Dat koloniaal denken. Het heeft nooit gewerkt. Deze regering die aan de macht zit. Want ook meneer Brunswijk is een product van de NPS. Men moet niet komen doen alsof het niet waar is. Maar de hele dag zit men de NDP uit te schelden. Wij van de NDP, laat dat even duidelijk zijn. Toch? Ga ik even praten als NDP'er. De NDP heeft wel de ballen gehad. Wijlen voorzitter. Desiree Delano Bouterse heeft wel de politieke ballen gehad om te zeggen, sorry volk. Het is niet geworden wat ik had gewild. Ja? Omdat je niet alleen in de regering zit, toch? Je werkt met mensen samen. Ja, en vele ideeën, toch? Vele mensen bij elkaar hebben, vele gedachtegangen, vele ideeën, verscheidene ideeën. En dat is niet altijd alles op één lijn. En gelooft u me, het is niet altijd even makkelijk. Ook de huidige president ervaart dat, alleen wil hij het niet toegeven. Hij verschuilt zich constant achter allerlei onwaarheden. Het is moeilijk hazen te vangen met onwillige honden. En dan noem ik de mensen in de regering geen honden. Vele van ze hebben wel dierlijke trekken hoor, maar ik noem ze geen honden. Maar het is gewoon dat spreekwoord dat werkelijk zo is. Wanneer mensen zich onwillig opstellen, ga je een moeilijk resultaat kunnen bereiken. En in deze regeercoalitie, want iedereen heeft zoveel uit te leggen. Al die geweldige trollen. Toch? Die politieke trollen van de VAP. Want je moet kijken op Facebook, dat zie je gelijk toch? Want zou je zo dom zijn om een vergelijking te maken tussen een weg en een brug? Die weg heeft scheurtjes. Wie zorgt ervoor dat die scheurtjes komen? Juist ja, VAP-exponenten. Want heeft die kleine jongeman van Rambula weg trucks en houttrucks en diepladers en alle soort dingen? Nee. Het zijn kapitaalkrachtige mensen die hun equipment inzetten. Ja toch? Want ontwikkeling is goed, maar we moeten ook rekening ermee houden. U heeft vaker ook op de Afobakkenweg gereden toch? Wanneer u heen gaat, mooi smooth. Kijkt u hoe de weg eruit ziet wanneer u terugkomt. U ziet die diepe gleuven in de weg toch? Omdat er overtonnage plaatsvindt op de weg. De weg wordt overbelast. En continu, elke dag, eenmaal 24 uur, jaar in jaar uit, wat denkt u dan gaat gebeuren? Want waar die weg gebouwd is, voor een asdruk tot 10 ton of 15 ton, gaat men met 60 en 80 ton erover, met die diepladers. U moet kijken, als die bak van die dieplader tot hier is, vult men het helemaal tot hier. Kijkt u wanneer zo'n truckje op de Afobakkenweg inhaalt. Er zijn weinigen die zo een dekzeil erover hebben. Men houdt geen rekening, vooral als ze scherpzand of die baanzand toch, vervoeren. Wanneer als je op een brommer bent, of je zit in een pick-up bak of waar dan ook, voordat je denkt zit je helemaal onder het zand. Iemand op een brommer, als je niet uitkijkt, krijgt zo iemand een ongeluk, want alle zand gaat in die meneer of die mevrouw hun oog zitten toch? Met alle gevolgen van die. Of je rijdt met je open ruiten achter zo'n truck.
En die mannen rijden meestal boven de 80 met zo'n zware lading. Daarom moet je kijken, het gebeurt niet elke dag. Maar wanneer het ook gebeurt, is het meestal fataal. Want met zo'n gewicht in die truck, of op die truck met die boomstammen, ja, of zo'n lading in die dieplader, en je rijdt boven de 80, meneer, ik ben zelfs ook heel vaak truckbestuurder geweest, ik weet waarover ik praat. Hoe zwaarder dat voertuig, hoe langer dat voertuig, hoe zwaarder beladen dat voertuig, hoe langer je remweg is. Laat men zeggen dat het niet waar is. Zo, je gaat. Zodra je harder rijdt, heb je een langere remweg. Toch? En men houdt daar geen rekening mee. Want hier in Suriname, Oeloplei ervaren chauffeur. Zolang er niks gebeurt, Eli ervaring uit. Ik reis heel vaak over die weg. Vanwege andere zaken. Vanwege mijn bijbaantje. Maar ook vanwege de politiek, wanneer we bepaalde dorpen aandoen. Als ik nou met een truck ben of een bus, meneer. Mijn reis 70, dan wordt het... Trouwens, die truck. Dan haal je in openlijk met je, die is nou zeker 140, 130. Zou je een grote truck met een grote dieplader of een grote, hoe je het weer, wat men noemt Uduwadi. Zou je die wagen zo, zou je die truck zo hard rijden? Je bent onverantwoord bezig, maar weet je wat er gebeurt? Omoro lood ire, omoro deki amoni de vadi. Ziet u? En daar gaat het dan verkeerd gaan. Maar het probleem is ook, kijk, ik heb vandaag best wel een bepaald traject afgelegd. Meneer, ik kon de keren even vertellen dat ik heel even een glimp heb op kunnen vangen van een politievoertuig. Maar zij weer, weet ik hoeveel, 100 zoveel wagens geschonken aan het korps, toch? Ze verdwijnen allemaal in de garages, de privégarages van de hoge politiefunctionarissen. Die allemaal al 2 en 3 auto's hebben, hoor. Geloof me, ik ken er een aantal. Bij elke bezending moet hij inkrijgen of zij inkrijgen. Dus de gemeenschap blijft verstoken van voertuigen die inzetbaar zijn door de verschillende politieposthuizen. Toch? Zelfs de speciale diensten, meneer, moeten bedelen om voertuigen. Want er zijn orders geplaatst voor 600 zoveel auto's en al dat soort dingen. Maar gelooft u me, mij heeft alleen lekker vriendjes en vriendinnetjes beloofd. Dus onder de noemer van het KPS zijn auto's ingevoerd. Maar de diensten zijn er niet beter van geworden. Kijkt u laatst nog, de stadspolitiecommandant Keizerstraat. Dat voertuig is betrokken geraakt bij een aanrijding tijdens een achtervolging. En die mensen hebben helemaal geen voertuig. Maar waar zijn die nieuwe voertuigen dan naartoe? Ziet u? Meneer, er vindt corruptie plaats op super hoog niveau en super geraffineerd. Ik hoop dat het niet waar is. Want de minister van, en dan gaat u zien voorlopig aan hoor. De minister van Financiën die eeuwig vindt van er is geen geld. Oh, maar er is wel geld voor hem om een van die BYD voertuigen te gaan kopen, toch? Madeliefjesstraat. Die elektrische voertuigen. Die foto is er toch? Men is zo dom. Men vergeet dat Suriname klein is. Het lijkt groot, maar het is een kleine gemeenschap. Denkt u, minister, dat uw eigen familie, die weten dat voorheen in de Wemambaya Authority. Toch? Dat ineens zo, ja, maar moet niet bij. Terwijl je al een dienstvoertuig hebt. Of dienstvoertuigen. Want geloof me, geen van ze hebben maar 1 voertuig. Ten koste van land en volk. Die mannen hebben laatst bijna 400 zoveel procent loonsverhoging gekregen. En gelooft u me, dat voertuig is never gekocht met zijn eigen geld. Ze gaan met allerlei, want daar is de VAP master in. Dat geef ik ze mee. Liegen, bedriegen en verdraaien van feiten. Daarin zijn ze masters. Ja? Constant dit doen naar andere mensen. Want je moet kijken naar de president nog steeds. De NDP.
Mijn god, president, waarom bent u dan bijna 5 jaar al president? Dus nou gewoon, ik kon jou money, ik kon met money. En ik weet dat u me haat hoor, geen probleem, want het is wederzijds. Ja, dat is wederzijds, absoluut. En het heeft niks te maken met uw achtergrond als Hindoestaan. Dat is stommiteit. Echt niet. Het heeft te maken met uw slechte inborst. Daarom moet ik niks van u hebben. En ik zal nooit wat van u willen hebben. Echt waar. Toch? We moeten stoppen om andere mede-Surinaamse burgers te criminaliseren. Zij die iets hebben gedaan, dan moest u ervoor gezorgd hebben dat u die mensen in de bak moest plaatsen. Punt uit. Met bewijs, niet met gefabriceerd bewijs. Want daarin, president, bent u vergeten dat binnen de VAP de grootste criminelen rondlopen. Want u doet dit elke keer. Legt u dat ook uit aan uw mensen, uw mediamensen hoor. Ja, die alles en iedereen aanvallen die de waarheid spreekt over de VAP. Maku kan dit vrij doen. Die bigis van leer niet tegen mij zo, maar ik zo ook toe. Ik begin ook altijd bij mezelf. Ik zorg ook ervoor, niemand is goed, ik zeker niet. Maar ik zorg wel ervoor dat ik binnen de lijnen van wet en recht blijf wandelen. Want dan alleen kun je zaken op een correcte manier aan de kaak stellen. Maar weet je hoe we zijn in dit land? Wie spoenen doen ons aan boem, smannen mag tegen niks. Want junaf VAP, of junaf ABOP, of junaf Pertjaloer, of junaf NPS, of junaf SPA. Het maakt niet uit wie het zegt. Je moet wel checken, als wat men aan de kaak stelt, niet waar is. Zolang het geen leugen is, dan kan je er geen moeite mee hebben toch? Want als je werkelijk gaat voor land en volk, dan kan je geen moeite hebben wanneer iemand de waarheid aan de man brengt. En dat is nou het probleem dat deze mensen hebben met iemand als ik. Want je moet kijken toch? Wanneer men niet, want deze mannen spelen nooit op de bal hoor. Ze weten dat niet tot nu. Ze weten geen nette voetbalwedstrijd te spelen. Nee. Toch? Ze zijn altijd gewend brokobana te spelen. Jompo Japma enkel broko. Jompo Japma kindi broko. Ja, skopma enkel panya. Op de man. Op de man. Maar wanneer anderen zoals ik weer op de man spelen met ze, dan vinden ze het niet leuk. Toch? Dan gaat men proberen om te kijken, ay kan beren, kan lokken uit, kan pot 1 kilo drugs in ne auto of in ne osso of in ne, alleen maar om jouw politiek uit te schakelen. Maar bij deze man, laat me jullie uitleggen, aanhoudelijk, heel Suriname, heel KPS, de hele MP, heel BBS, heel DNV, A-team, RBT, alles Masaptak, Maku, is alles, behalve een drugscrimineel, behalve een verkeerscrimineel, behalve een crimineel die in mensen huis gaat, die mensen verkracht, die mensen berooft, die mensen uitmoordt, om er beter van te worden. Het enige waarvan men Maku zou kunnen beschuldigen is dat hij een scherpe tong heeft, dat hij de dingen zegt zoals de dingen zijn. Maar is dat nou een crime geworden? I don't think so. Weet u waarom niet? Toen deze meneer, die nu president is, toen hij assembleelid was en nog gewoon voorzitter was van zijn politieke partij, de VAP, Surinamers vergeten snel toch, ging men toch huis aan huis. Toen reden er geen 15 en 20 auto's achter die meneer met bijna 200 lijfwachten in dreigende houding, weet je wel, en time de man kan hard en biggie kompoer onder de jas. Ik bedoel, laten we stoppen met allerlei Clint Eastwood-achtige dingen hoor. Alsof, met mensen kijken te veel naar cowboyfilms hier, boy. Echt. Is Suriname zo'n land met zo'n grote dreiging president? Dan is uw beleid echt wel super falend door op het gebied van de veiligheid. Ja toch, want u noemt uzelf de beste minister van je spol. Dan zou je toch al die zaken in kaart. Dan zou u gewoon uw blauwdruk moeten geven aan die ondeskundige minister Amoxie. Die u toch daar hebt geplaatst. Ja toch? Van kijk, dit is het beleid dat je uit moet voeren. Kijk, dit is het budget dat je krijgt om Suriname veilig te houden. Het KPS, de brandweer,
het korps penitentiaire ambtenaren. Het korps BBS'ers. Toch? Ja? Zou je dan goed moeten bewapenen, goed moeten trainen, goed moeten kleden. De mensen van alle attributen moeten voorzien. Dienstvoertuigen, alles. Alle accommodaties zouden puntjes op de i moeten zijn. Maar meneer, kijk, wanneer u naar de verschillende politiestations gaat, is om te huilen. Want als de mensen de middelen niet krijgen, dan kan je mooi zeggen van ja, het is de verantwoordelijkheid van die resortscommandant. Nee, die RC, resortscommandant, die heeft niet alleen alle zorg over het politiebureau. Nee, het is de taak van de meerdere, de superieuren binnen het korps. Tot naar het ministerie. Zij moeten toch de middelen vrijmaken, dat de middelen weer gekanaliseerd worden naar de korpschef, naar de afdelingshoofden, totdat het de resortscommandanten en zo bereikt, toch? Bij goed beleid tenminste. Ja? Maar meneer, dat gebeurt niet. Je vraagt je af waar al die gelden gaan, die het land binnen zijn gekomen, vanuit leningen die men heeft genomen, vanuit al die schenkingen die men zogenaamd heeft gekregen, want wanneer men gaat bedelen noemt men het altijd een schenking. Ja toch? Er zou niet meer geleend worden toch? Meneer, waar men 1 miljard zoveel had overgenomen, wat heeft men binnen amper 5 jaar ervan gemaakt? Juist ja, u weet zelfs hoeveel de schuld nu is. En het grootste probleem is, niks wordt afbetaald, dus de rente loopt op. Meneer, weet u hoeveel politieke rancune er heeft plaatsgevonden de afgelopen tijden in dit mooie land van ons. Mensen zijn thuisgezet, anderen thuisgezet zonder reden. Eén zit hier. Toch? Ik ben nu bezig om mijn zaken aan te vechten. Ik ben nu bezig om mijn zaken gedaan te krijgen. Toch? Ja? En weet u wat stoort? Heel vaak krijgen de mensen niet eens... Ze krijgen, eigenlijk worden de mensen niet eens in de gelegenheid gesteld om zich te verweren. Of dat men de mensen laat roepen en de mensen zeggen van hé, sorry hoor, want we hadden het niet zo ingezien en al dat soort dingen. De eerlijkheid gebiedt mij wel om te zeggen dat ik wel dat heb kunnen ervaren bij de minister van Volksgezondheid. Hij heeft me laatst ontboden op zijn kantoor omdat we elkaar toevallig tegenkwamen. Ik ging daar om mijn zaken rond mijn pensioen te regelen. En ik heb de gelegenheid van hem gehad om een zegje te doen waar ik vind dat mij incorrect behandeld heeft. En u weet hoe ik ben. Mooie woorden zijn niet waar, maar ware woorden die zijn ook niet mooi. En de minister weet dat van mij. En ik heb hem ook gezegd, waar het mij vreselijk heeft getroffen, die behandeling die ik heb gekregen van hem. We hebben een heel goed gesprek gehad. U weet, zo ben ik. Ik ga het zeggen. En uit dat gesprek is voortkomen rollen dat waar ik verkeerd ben geweest, ik de minister heb gezegd van sorry. En de minister is ook zo groot geweest. En ik meen te voelen, het gevoel te hebben gehad dat het ook vanuit zijn hart gekomen is. Dus ik hoop dat het zo blijft. Want ook hij heeft mij zijn verontschuldigingen aangeboden. Ik moet het gewoon zeggen omdat ik geen politieke hypocriet ben. Het heeft niks te maken met dan Maku na minister no na Biki Mati. Nee, voordat hij minister werd hadden we altijd een heel goede band. En ik vind niet dat onze politieke verschillen een probleem moeten vormen. Ja toch? We moeten de politieke grootheid opbrengen en ik weet niet van anderen, maar ik ga dat wel doen. U weet, ik heb u altijd gezegd, als de VAP iets doet dat wel goed is, dan ga ik dat zeggen. En niet de VAP heeft iets goed gedaan. Minister Ramadien heeft iets goeds gedaan. Want hij kon me ook straal voorbij zijn gelopen, toch? Maar toen de minister mijn stem hoorde, toen ik tot iemand sprak daar beneden bij de bewaking, heeft hij mij gegroet, want hij stond al op het bordes. Hij is weer naar beneden gekomen. Dus dat heeft alvast mij laten inzien van, het is
wie zou bij Abu Chingri Griti, maar hij heeft toch de politieke grootheid opgebracht om mij tegemoet te komen. Daarom heb ik ook dan gewoon, toen hij zijn hand uitstak, heb ik mijn hand ook weer gewoon uitgestoken en we elkaar de hand geschud. Klaar, ik ga niet gaan doen alsof, oh nee, nee. Toch? Wil jij groot zijn, dan moet je ook grootheid bewijzen. Toch? En vaak moet je dat juist doen aan mensen die jou iets verkeerds hebben aangedaan. Blijf niet zitten met rok. Want ik zeg het nogmaals, het is niet de VAP die mij benaderd heeft. Het is minister Ramadin. Die meneer waarmee ik toch wel een hele lange periode waren we heel goed op elkaar. We hebben ook nog een tijdje samengewerkt voordat ik plotseling van alle kanten door anderen werd beschimpt. En werd zwart geverfd. Ja, ik werd zwart gemaakt. Ik werd het zwarte schaap. Daarom zei ik, er zijn veel meer gevallen van politieke rancune. Mensen, ik moedig jullie aan. Blijf niet zitten. Waar u uw recht moet zoeken, gaat u uw recht zoeken. Ja toch? Want het kan niet zo zijn dat u onrecht wordt aangedaan door wie dan ook. Want het zijn niet alleen de ministers, nee. Want tijdens dat gesprek is heel veel aan het licht gekomen tussen de minister en ik. Ja toch? Al mijn verzoeken en alle soort dingen die ik schreef voor meer manschappen op de afdeling beveiliging als hoofd van de afdeling. Toch? Het is nooit doorgespeeld aan de minister. Snapt u? En zo heb je van die dingen. Nogmaals, ik neem het niet op voor de minister, maar ik ga ervan uit wat hij mij gerapporteerd heeft, wat hij mij gezegd heeft, hoe mijn rapportages hem nooit hebben bereikt. Maar ik heb die rapporten nog steeds zo. En ik heb hem gezegd, ik kan die rapporten voor hem brengen dat hij ziet. Rapporten daar afgeven op zijn secretariaat, nooit zijn ze bij hem terechtgekomen. Toch? Maar dat is wanneer men jou via de politiek wil uitschakelen. Want dan hoeft het niet altijd te zijn dat het gelijk de minister is. Maar mensen die rondom de minister zitten die jou niet mogen. Want ze weten dat ze verkeerd bezig zijn, toch? Dus ze gaan niet kunnen met die meneer of die mevrouw die eerlijk en oprecht zijn of haar werk doet. Want ik heb mijn werk nooit gedaan als de NDP'er Maku. Ik heb mijn werk gedaan als meneer McDonald, chef van de afdeling veiligheid van het ministerie van Volksgezondheid. Punt uit. Dat ben ik. Die dieharde militair die zijn werk doet naar behoren. Het maakt niet uit wie daar aan zit, want dat interesseert mij niet. In mijn privé, dan bekijk ik dingen anders. Maar tijdens mijn werk niet meer aan. No, never. Ik ben nu godzijdank met pensioen. Ik hoop dat, net als ik, alle andere mensen die lopende zaken hebben, dat zij ook enige genoegdoening kunnen krijgen. Want geloof me, het is lastig dat je met pensioen gaat en niks van je is geregeld. Een hoop onzekerheden en allerlei dingen. Ja toch? Geloof me, het is niet prettig. Ik wens het niemand toe. Om terug te komen op de grote uitglijpartij op het gebied van protocollen. Ik kan mij niet voorstellen hoe de president niet kan snappen dat hij met zo'n grote entourage is gereisd naar de airport. Iets dat hij niet eens hoeft te doen hoor. Want ziet u president Trump reizen naar de Kennedy Airport, ja, om minister Ramdin te gaan ontvangen? Never, nooit. Daarvoor heeft hij toch zijn minister van Buitenlandse Zaken. Ja toch? Ik snap de mensen hier in dit land niet. Echt waar. Kon die minister van Buitenlandse Zaken, is hij zo hoog dat hij niet eventjes gereden kon worden naar u toe? Op het paleis, officieel, om kennis te komen maken met u als president. Maar nee, u als president gaat u verlagen naar iemand die niet uw counterpart is. Die man is niet uw gesprekspartner. U bent president van een land. Hij is minister van Buitenlandse Zaken van een ander land. Die twee dingen match je niet. Ik herhaal nog een keer. U bent president. U bent president van een country. Amana minister van Buitenlandse Zaken van Amerika. Dat is Amsa. Dat maakt u en denkt dat ik maar hemoro u dat hij logo. Het heeft aardje geschild. Of ik zag mijn president op zijn knieën gaan.
om die meneer zijn schoenen te kussen. We moeten stoppen met dat soort domme, belachelijke dingen. Hou het op niveau. Hou het op jouw protocolaire basis. Daarom blijf ik het zeggen. Niet elke verandering is een verbetering, want men heeft al die kundige, ervaren mensen weggehaald, weggejaagd. Op de afdeling protocol daar, op het kabinet van de president. Nee, want Ibero kan gaan Bouterse, dus Ingwe. Nee, want Ibero kan gaan Finichan, dus Ingwe. Nee, Jonas Fion voor Bouta. Zo walgelijk bekrompen denken we. Meneer, mensen zitten daar op die posten. Als jullie het niet wisten. Postpresident, postvicepresident en alle ministersposten. Omdat die mensen kennis, ervaring, know-how en deskundigheid hebben. Ze hebben het opgebouwd door hun jarenlange werkervaring. Dus jij die toevallig langs bent gekomen omdat het volk jou heeft gezet als president, vicepresident, minister of onderminister. Ga die mensen niet wegjagen. Je kan mensen vervangen als zij jouw werk saboteren. Maar zolang de mensen dat niet doen, moet jij gewoon de grootheid opbrengen en de grootheid tonen om gewoon met alles en iedereen te blijven werken. Dan ga je politieke volwassenheid tonen aan die ondergeschikte waarmee je werkt. Niet wanneer mensen beginnen, oh wat die zeggen, oh NDP, wat to lees misschien, wat NDP vragen, naar op een dashboard. Of in een vrije tijd mensen er NDP vragen. Daarom meneer Christian, laat me u één ding uitleggen. Mijn auto is mijn eigendom toch? Toen ik nog actief werkte. Een paar keer hebben een paar veiligheidsmannen gedacht mij uit te komen leggen van nee, maar meneer Marco, je kan auto niet. Waarom niet? Is mijn bezit. Mijn NDP-vlag blijft aan mijn auto. Ja? Die kleine vlaggetjes die je zo aan je ruit kan zetten. En u weet het van me. Je gaat gelijk zien wanneer ik aankom. Zo ben ik. Waarom moet ik mijn vlaggen weghalen wanneer ik het terrein van het ministerie opga? Nee, echt niet. Dan ben ik plotseling geen NDP'er meer. Ik moet geen politiek gaan bedrijven op het werk. Maar om met mijn auto aan te komen met mijn NDP-vlaggen, wat voor probleem zou dat moeten zijn? Als mensen het niet willen doen tijdens de regering Bouterse, is dat hun verantwoordelijkheid. Want ik heb nooit gezien waar ex-president Bouterse nu wijlen mensen de opdrachtgever geven van hij kan gewoon vragen schorsing of jagging. Hij was gelukkig niet zo politiek laagdenkend. Meneer, die minister van Buitenlandse Zaken komt al in jouw land, behandelt jou al alsof je ergens zijn loopjongen bent. En je laat die man je op de koop toe de les nog komen voor. Dus zo vrijpostig zijn deze Amerikanen. Maar dan wil men je de les komen voorlezen. Hé, misschien ja, dat is lezen hem ook zeer. In omdoen, mijn laboratorie. Hé, is dat een probleem voor de Cubaan? Je bent vrijpostig. Jij moet als president Amerika erop wijzen. Waar je luistert nou. Ik heb mijn bepaalde politieke banden met die mannen. En daar houden we het bij. Ik heb mijn bepaalde politieke banden met de mensen van Cuba. En daar hou ik het bij. U moet kijken. Daarom hebben ze bijna al die Cubaanse artsen opgedonderd, toch? Beschermd en allerlei dingen. En de mensen zo cru behandeld en zo. Vraagt u deze president hoeveel Cubaanse artsen die nog hier zijn in het land. Bijna al die buitenposten in het verre binnenland, in de districten en ook in het achterland zijn nu of overhogerd of de plaatselijke bevolking heeft die huizen overgenomen. Ik weet het, omdat we naar bepaalde plekken zijn gegaan waar dat wel is gebeurd. In Mungo bijvoorbeeld had je één onbeschofte arts daar, RGD-arts. Ik hoop dat hij al met pensioen is. Ja toch? Noem zijn naam gewoon Dr. Koentje Bihari. Onbeschoft tot en met. Van Mungo. Als u zag hoe die man die Cubaanse artsen schoffeerde. Meneer, ik heb het zelfs meegemaakt dat het mij een paar keer even heel veel moeite heeft gekost. Om niet bij zijn nekvel te grijpen en hem ergens opzij te smijten. Want die meneer gaat een hele week naar de stad. En laat die airco's aan. Maar die Cubaanse artsen moesten het doen met allerlei goedkope fans die elke keer uitvielen of kapot raakten. Toch? Terwijl het bewijs er is dat die Cubaanse artsen veel meer weten op medisch gebied dan die bewuste meneer.
Maar mensen, wanneer mensen heel lang op posten laten, dan denken mensen dat ze godheden zijn. Hè? En dat was ook het probleem met die meneer daar in Mungo. Al de medewerkers daar van de RGD klaagden, maar achteraf, iedereen was bang. Wel, die Cubaanse artsen niet. Ze hebben hem flink op zijn plek gezet. En vanaf toen begon hij die mensen tegen te werken. Want u weet, die band gaat dan lopen toch? Want de VP woont ook net daar in Mungo. Dus zo begon men die mensen tegen te werken. Ja? Zo zijn we in dit land. We zijn super onvriendelijk naar buitenlanders toe wanneer wij denken dat die mensen een bedreiging voor ons kunnen betekenen. Dat wil dat zeggen dat jij niet zuiver bent toch? Want als je zuiver dan kan je een bedreiging die je toch? Als je werkelijk voor land en volk werkt, dan kan je die Cubaanse arts, die Venezolaanse arts, die Filipijnse arts, die Braziliaanse arts niet zien als een bedreiging. Meneer Crisou, u heeft gezien wat er is gebeurd. Maar u weet niet eens om terug te komen op die protocolaire blunder. Je gaat staan voor de Amerikaanse vlag. Je houdt de speech die de minister van Buitenlandse Zaken moet uitspreken, die hou jij in je hand. Niks klopt. En die veiligheidsman of die meneer van protocol in het zwart gekleed, toch? Die de president dan die map overhandigt met die speech, die ziet niet eens. Mensen weten niet eens. Maar dat is wanneer je doet alsof je die ervaring hebt en die know-how hebt. Maar je hebt het niet. We zitten opgeschreven met allerlei politieke wannabes. En dat is het probleem dat we hebben. Toch? Mensen die doen alsof ze alles weten, maar in de praktijk dan merkt u dat niks klopt. U moet kijken, niks van deze regering klopt. Omdat ze steeds willen bewijzen hoe geweldiger zij zijn. Wanneer je niks doet vanuit je hart, dan gaat het nooit kloppen. Men heeft dit land, dit volk, te veel aangedaan. Wanneer kijkt u hoe vies, vuil, stinkend de binnenstad is. Kijkt u hoe lelijk, de s'avonds lijkt de stad wel op een opname van een horrorfilm. Serieus. Junks, verslaafden, moordenaars, bandieten. Je moet kijken, alleen maar tuig en gespuis loopt in de binnenstad. Terwijl u weet, vroeger kon je paardjes hebben die hand in hand liepen. Weet je, de mensen liepen een beetje de etalagekasten van de verschillende winkelzaken. Liep men een beetje af. Kijkt u nu, als u s'avonds rijdt, hoeveel panden gesloten zijn. Omdat de mensen het niet meer zien zitten. Het lukt de mensen niet meer om hun hoofd boven water te houden, om hun zaak draaiende te houden, om hun personeel uit te betalen en de verschillende andere zaken die ook erbij komen kijken, toch? Die men de personeelsleden moet betalen. Daarom hoop ik dat de komende regering dit ook zal meenemen. Vakbonden, onofet de lantimawang, zij zijn een particuliere sector. Want we weten dat er daar grote problemen zijn, immense problemen. Weet u dat mensen in de particuliere sector nog 3.000 en 5.000 krijgen per maand? En je hebt mensen die helemaal op Para wonen, anderen helemaal op Saramaka. Kom wijnen. Die mensen moeten elke dag bussen of met de auto komen of whatever om te komen werken. Voor 5.000 en 6.000 wanneer bepaalde toelagen zijn afgetrokken. Meneer, mensen moeten niet boos worden, want het is waar. De mensen in de security branche, u ziet het, is het op de AMS, helpt u me even, want u weet er is het was Natin, waar men heeft ingebroken en men heeft koperbuizen, HAVO, no? Mooi, ja. Ja, dank u wel. Ja toch, aan de Passiebloemstraat heeft men toch ingebroken en alle koperbuizen en al dat soort zaken daarop meegenomen. Waarom? Er is geen bewaking. Omdat die geweldige minister van Onderwijs mensen die goed betaalt, toch? En wanneer mensen die goed betaalt, hebben mensen geen zin om te komen werken. Gaan mensen verzuimen, gaan mensen wegblijven. Met alle gevolgen van dien. En het valt heel snel op hoor. Die mensen die zich daarmee bezighouden. In de onderwereld, wat die bouwen kunnen de nascoren dat die ook kan gaan vrij. Dat is gebeurd.
Snap je? Ik vind het super jammer voor de leerlingen, maar ook voor de onderwijsgevenden. Want die mensen zijn dan een hele tijd verstoken van om les te geven. En de studenten raken achter. Maar het interesseert die geweldige minister van Onderwijs echt niet hoor. Ja, die meneer die eeuwig afgeeft. Nooit is hij fout. Altijd zijn de onderwijsgevenden fout. De leerlingen fout. De studenten fout. Alles en iedereen is fout. De schoonmaaksters zijn fout. De bewakers zijn fout. Hij is niet fout. Nee, hij is de man die alles beter weet. Hij is de man die nooit een fout begaat. Snapt u? En dat zijn de dingen. We moeten, zolang we niet bereid zijn om toe te geven dat wij fouten maken of fouten hebben gemaakt, zijn we niet volwassen genoeg. Gaan we nooit tot volwassenheid uitgroeien. Echt waar. Omdat volwassenheid begint met toegeven dat ik verkeerd heb gehandeld. Een verkeerde handeling heb gepleegd, maar ik ga herstellen. Dan gaan mensen jou volwassen aanzien. Kijkt u, hetzelfde bij de president. Hebt u deze president ooit één dag horen zeggen van wij hebben fouten gemaakt? Nee. Laatst kwam hij met ja, mensen vergeef me en zo. Maar het is niet gemeend. U weet het. Kijkt u even naar die meneer zijn mimiek. Het is omdat oil en gas om de hoek loert. Mensen hebben hun nagels al begraven in oil en gas. Want ze weten dat Europa, Amerika, maar ook Azië, India, China, ja toch, de Aziatische landen, ook staan te springen om deelgenoot te zijn van onze oil en gas. Pardon. Onze oil en gas. Ik hoop dat ze de geschiedenis uitleggen van staatsolie aan die verschillende spelers die willen komen op de markt. Van wij doen nu alsof wij staatsolie hebben opgezet. Maar het zijn die mensen van de vorige regering, want alles aan de vorige regering. President geeft ook toe dat na de vorige regering bouwen wij de Bosbrug. De vorige regering bouwt Koppenamenbrug. De vorige regering bouwt Atjoni Atose. De vorige regering bouwt Atjoni Internaat. De vorige regering bouwt Ascorona Atjoni. De vorige regering zorgt dat vrouwen tekeningsbevoegdheid hebben. De vorige regering zorgt dat SZF op. De vorige regering zorgt dat equal rights in account. De vorige regering zorgt dat de verschillende rassen bijeen zijn gekomen. Tot 25 mei 2020, toen u aankwam en het weer zo begon te houden. En tot nu toe is het nog zo. U moet kijken hoe wij nu tegenover elkaar staan. In plaats van dat we hand in hand, zij schouder aan schouder, de toekomst ingaan, hits de politiek, met name de VAP, mensen op. En dan loopt men te zeggen, ja het zijn die NDP'ers. Men weet precies dat zij het doen. Ik zie een of andere jonge Creoolse dame, mooi een of andere Marron dame. Plotseling uit het niks zie ik die mevrouw komen, ja, kom tegen de NDP'ers. Wat zijn het idee? En je ziet duidelijk dat ze betaald is geworden door de VAP. Mevrouw, nou ben ik mee begin. Meneer Tegi zijn duur. Maar mee begin. Tenos op zijn takkie. Hoor je me voor je. Ga eerst de politieke geschiedenis na. Ga eerst de geschiedenis van het land na. Dan heb je weer meneer Paul Middelijn, mijn hemelse vader. Je ziet, oh, hij kan niet helpen bij je. Want zelfs op de maan en op planeet Mars weet men dat de VAP hem betaalt. Om al die troep te spuien, die hij steeds moet spuien. Je moet kijken, ik ben altijd, ik vraag maar als hij me kent, anders heb ik niet eens. Ik ben wakker ten een visie. God napo, anders heb ik niet eens Sumami, gelooft u me, want ik heb nog nooit tot hem gesproken. Omdat ik heb hem altijd van op een afstand mogen meemaken als een super verdomd vervelende vloek. Echt waar. Iemand die altijd denkt dat hij het beter weet. Corruptie. Anotron directeur cultuur. Want dat wilde hij hebben. Op een gegeven moment wilde die meneer zelfs afdwingen van ex-president Bouterse Nieuweilen. Dat er een ministerie van cultuur moest komen. Laat hij zeggen dat het niet waar is. Snapt u? En omdat hij dat niet gekregen heeft en er weer allerlei malversaties van hem kwamen aan het licht. Hij heeft geluk gehad dat deze ex-president Nieuweilen
te veel rekening hield met mensen en wie hij iets zag. Hij is een van de mensen die ex-president Bouterse Nieuwelen zo teleurgesteld heeft vanwege bepaalde handelingen die hij gepleegd heeft. Dan kom je nu de NDP constant aanvallen. Paul Middelleen, je zou je moeten schamen. Is het dat die geweldige mevrouw Tessa zijn daar? Het zijn allemaal die politieke trollen van ze, want dan denk je man sabi. Ja? Deze man die hier zit, is niet bang voor niemand. Ik noem jullie bij naam en toenaam. Houden jullie je mond. Want ik, Maku, en met mij vele anderen, ook van andere partijen, die hun ding doen. Wij hebben tenminste de ballen, vooral ik en met mij vele andere mensen binnen de NDP. Maar ik praat niet voor hun. Zij hebben de ballen om zelf te komen praten hier. Ik praat voor mezelf. Ik heb wel de politieke ballen om wanneer het om land en volk gaat ook mijn eigen partij aan te vallen. Paul Middelleen, ik daag je uit. Val de VAP aan. Cedric van Samson, ik daag je uit. Je bent voor het volk daar toch? Voetje, volksvertegenwoordiger. Je bent een VAP-vertegenwoordiger. Want je bent altijd tegen het volk bezig. Paul Middelleen, bewijs mij dat je de ballen hebt om de VAP aan te vallen. Om ze gewoon te zeggen waar het op staat. Im durf. Eind van de maand, je Chisamon Morris de Storgi. Ja? Komen jullie 1 seconde bewijzen dat ik Maku betaald word door de NDP? Land en volk, in binnen- en buitenland, kom leggen we eens aan uit. Wat deze man al 7 jaar doet. Ook toen regering Bouterse aan de macht was. Maar het enige probleem dat er toe was, toen had je geen Kulturu TV. Nationaal, internationaal. Je had niet de verschillende mediaplatformen die je nu hebt op social media. Toch? Ik deed het meer in Bakanatori en als een journalist even stopte voor een interview. Zo, maar ik heb altijd mijn krachtige mening gegeven. Mijn ongezouten mening. Omdat ik vind, juist omdat ik naar NDP'er, dan moet ik ook helpen om mijn bijdrage te leveren dat het goed blijft gaan. Ik ga niet achter alles staan, meneer, terwijl ik zie van, kan er niet president, of mijn vicepresident, of mijn minister nog eens op doen, of mijn partijleider of wat dan ook. Dan moet ik, juist omdat ik, wanneer ik het meen met de mensen, moet ik ze het gewoon kunnen zeggen. Maar ik ga niet als een politiek rondlopen achter andere mensen. Ja, en dat is nou het grote verschil tussen deze man Maku, die niet universitair geschoold is hoor, maar weet je wat? Je mag nog zoveel titels voor of achter je naam hebben, maar als je wat je doet niet doet vanuit je bewogenheid voor land en volk, dan gaat niks lukken. Meneer Krijou, met deze woorden ben ik voor dit moment weer gekomen aan het einde van mijn bijdrage. Hier bij u op Kulturu TV, nationaal en internationaal, in mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. Ik hoop dat ik weer een wezenlijke bijdrage heb mogen leveren aan de opbouw van ons geliefd land Suriname en aan de verandering op elk niveau bij alle politici, startende bij mij. Ja, want ik hoor van om bij mezelf te beginnen. Dank u wel, directie, Kulturu TV, nationaal en internationaal, voor de geboden gelegenheid. En kijkers en luisteraars, tot een andere keer. Uhorus Revi, jeugdige, Unegascout Anu, Unegodu Dondonsani, blijven jullie ver van de criminaliteit. Tot de volgende keer. Maku groet, dank u wel. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311
647-03/06-870-98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.